Ja, Heerenveen, het Bonaventure Kaloen. En oorspelers ben ik bezig met betere wedstrijden te creëren. En het wordt nog een beetje wennen bij het voetbal, maar dit langzamerhand wordt steeds beter. En het is mooi waar. En het volgt de baan, kerst de bal te trappen en kerst voetballen. Nou, het is heel erg leuk. En de verschillende plaatsen. Dus al je dingcapeje wordt Heerenveen. Al je shirtjes, overhemden, kleren. En nou, Heerenveen zou ik deze keer beter proberen te voetballen.